otra vez. Aquí la tengo otra vez. Diciendo que quiero otra vez. Koude dag. En? We zijn weer onderweg. Ja, en laat even weten, hoe voel je je? Nou, ik voel me goed. Ik heb eigenlijk helemaal nergens last van. Ook nergens last van gehad. Nou, gelukkig. Ik heb alleen een beetje een beursenplek op het prikje, maar die jongen heeft wel goed geprikt. Dus, geen last van je armen? Nee, helemaal niks. Nee. Ik ken nog boksen, mensen. Geen hoofdpijn? Nee, ook niet. Voel me niet beroerd. Voel me niet... Nee. Nou, beter. Eigenlijk niet. Oh ja, nee, even leuk voor iedereen om te weten. We hebben net een heel langdurig gesprek gehad met Mari Carmen in Polopos. Want die is natuurlijk weer heel erg blij dat we komen volgende week. En die wist ons te vertellen dat zo goed als iedereen in Polopos is ingeënt. Ja. Dus dat is natuurlijk wel heel erg fijn om te weten. Zelfs Mari Carmen die heeft een prik gehad met AstraZeneca. Ja. En die moet volgende week ook weer. Voor de tweede keer. Voor de tweede keer. Dus... Maar ook in Spanje zijn er dingen met AstraZeneca, dus daar willen ze ook eigenlijk niet mee prikken. En AstraZeneca mag in Spanje niet geprikt worden onder de 55. En hier in Nederland is het onder de 60. Snap jij het nog? Hoe kan dat nou? Ik snap er echt werkelijk helemaal niks van. Zo onlogisch is het allemaal dan weer. Ja, en... Er is een leeftijd aan of niet? Maar het is niet dat Spaanse mensen 55 net zo oud zijn als Nederlandse 60'ers. Nee. Toch? Dus, nee, precies. Dus ik vond het maar ook wel... Hé, die stoplichten zijn uit, die doen het niet. Nee. Maar je goed op het... Ja, we mogen. Dus zij heeft ook de prik gehad. En ze kan niet wachten tot we weer naar Spanje komen. En volgens mij is de rest van het dorp eigenlijk de ouderen dan, de echte ouderen. Kijk, Marie Carmen is natuurlijk nog niet zo oud. Nee. Maar die zijn dan twee keer allemaal geïnteresseerd. Iedereen heeft sowieso één prik gehad. En alle ouderen zo, die hebben allemaal twee prikken gehad. Dus die hebben allemaal al twee prikken gehad. Dus dat is best wel top. Dat is best wel fijn. Fijn voor iedereen, ja. Kunnen we van alles weer doen daar. En, bij iedereen op visite. Kunnen we knuffelen? Ja. Waar ik zoveel commentaar op krijg. Het, ja. Want, jongens, wat jullie misschien niet weten, ik weet niet hoe ik het al verteld heb, maar Murcia zit al in het nieuwe normaal. Ja, hadden we gisteren verteld, toen we op de bank zaten. Oh ja. Oh. Voordat we gingen hadden we dat al verteld. Oh, hadden we dat al verteld? Ja. Oh, nou, dus dan weten jullie dat. Daar zijn alle restricties eraf. En, misschien ook leuk voor jullie om te weten, Mari Carmen vertelde net, dat als het goed is, dat horen ze dan, gaat 8 mei de Estado de Alarma eraf in Spanje. Dus dan kan iedereen weer op vakantie komen. Dat zou heel lekker zijn. Hoe leuk is dat? Dat zou heel lekker zijn. Heel veel plekken in Spanje zijn allemaal al geel en gaan grijs worden. Ja, die gaan allemaal steeds beter de goede kant op. Hè? Steeds meer richting wit. Wit is grijs. Ja. Grijs is wit. Maar het komt, dat is het nieuwe normaal. En dat is niet een grijs gebied, maar dat is het nieuwe normaal. En dat betekent dat daar de meerderheid van de mensen is ingeënt. En dat er dus geen gevaar dan meer is. En dat de besmettingscijfers zo nihil zijn, dat gewoon daar weer gewoon lekker alles kan. Ja, nou dat zou wel heel erg top zijn, toch? Ja, dat is toch wel heel positief. Ja. Dus ik denk, ik heb het bruine, donkerbruine vermoeden, dat we dan een heerlijke zomer tegemoet gaan. Dat zou ik wel heel erg lekker vinden. Iedereen, mensen die weer op vakantie kunnen komen. Open, mensen zijn relaxter, want het is allemaal weer normaal. Ja, hoe leuk is dat? Nieuwe hoe leuk normaal. Is dat? Eindelijk. Feestje. En wij zijn nu onderweg, want wij gaan proberen iets heel leuks te doen. We weten nog niet of het lukt. Maar mijn vader zei altijd, nee, heb je ja, kun je krijgen. Dus we gaan het nu gewoon proberen. En dan, dat gaan jullie dan zien in de volgende potvlog. Is het dan de aankomende potvlog? Ja, dan zou het in de aankomende potvlog zijn. Aankomende potvlog. Ja, maar allebei zijn leuk die we nu gaan doen. Ja, maar ja, we gaan het allebei vandaag doen. Ja, het is natuurlijk superleuk. Maar wat we nu gaan doen, Hopen te gaan doen, dat is voor zondag het potvlog. En wat we
dan gaan doen, is voor de potvlog daarna. Ja, en dan krijgen we overmorgen een potvlog die we gaan opnemen. Nou, die is al zo vet gaaf, vet cool. Maar daar moeten jullie nog 3 weken op gaan wachten. Ja, want we hebben natuurlijk nu heel veel opgenomen om jullie even lekker een en ander te kunnen laten zien. Ja, en we hebben natuurlijk een aantal op voorop genomen, zodat als we naar Spanje gaan, dat we even de tijd hebben om daar ook bijzondere verhalen te gaan zoeken. Ja. Want ja, het neemt toch wel eventjes wat tijd in beslag om dat goed te kunnen arrangeren. Ja, en het mooie vind ik dat wij proberen afspraken te maken met onze gasten. Ja. Maar dat blijkt toch nog, ondanks dat heel veel mensen denken corona, iedereen heeft nog tijd vrij, tijd zat. Dat is dus niet zo. Nee. De planning is best wel met iedereen altijd, ja, moet even kijken hoor, want iedereen is druk. Afspraken, ja. Ja, het is hier ook heel druk op straat als je hier over een kijker rijdt. Ik bedoel, mensen zitten niet thuis hoor. Niet meer. Nee. Dus, we gaan waarschijnlijk straks ook nog wat en morgen is het de 28e mensen. Hebben jullie al geboekt? Terrasjes weer. Ja. Eigenlijk nou niet nou, maar wij gaan ook Koningsdag vieren. Ja. We hebben heerlijke fles en glazen, hè. Dus het moet helemaal goed komen. Ga lekker suipen. Nee. Ja, het is hier hartstikke druk, maar ja, het is natuurlijk to go. Alles dus, is to go, ja. En waar zitten we hier? Ja, dat laten we straks zien. Kunnen jullie dat raden of niet? Waarschijnlijk niet. Tenminste, nu nog niet. Misschien heb ik per ongeluk de vlag in beeld en dat ze op de vlag afspieken. Maar ik laat het zo wel even zien. Ja, we gaan lekker aan een wijntje, want dat mag. Het is hier een droge witte wijn, dus... Moet helemaal goed komen. En het is de Koningsdag. En we moeten wel even erbij vertellen dat het special is, want wij hebben glazen in plaats van bekers. Ja, in plaats van plastic bekertjes. Dus dat is ook speciaal. Heerlijk eventjes zitten buiten, genieten van dit zonnetje. Muziek op de achtergrond. En een wijntje. Wat denken jullie dat wij hier gaan doen? Spannend. Kijk eens. We gaan gewoon vliegles nemen. Ja, met een wijntje. Vliegles met een wijntje. Vliegles met een wijntje. Hoe lekker is dat? Nou, je kan hier allemaal vliegles nemen. En kijk eens hoe leuk het hier eruit ziet. Het is ook prachtig weer. Er gaat er één omhoog. We gaan even kijken hoe dat eruit ziet. Ik weet niet of jullie het wel eens gezien hebben of gedaan, maar ik niet. Deze heeft even getankt. Die gaat ook weer omhoog. Inmiddels is het andere vliegtuig helemaal ergens daarachter. Ik zie hem zelf niet, want de zon schijnt gigantisch in mijn gezicht. Die is nog steeds aan het taxiën. Deze gaat inmiddels denk ik wel... Oké, okay, die zijn er klaar voor. Of hij gaat natuurlijk verkeerd, dat kan ook. Deze gaat ook even een rondje vliegen. Wat een verschil hè, als hij zijn kont keert. Oh daar, kijk, daar gaat hij. Denk ik. Daar gaat hij, daar gaat hij, daar gaat hij, daar gaat hij, daar gaat hij. Hij is nu achter het vliegtuigje. Oh ja, kijk, dat gaat maar. Daar, links. Ja, wij ook. We hebben afgelopen. Mama vliegt. Ja. You're my friend. Woehoe. Je hoort hem wel. Heel zachtjes. Misschien niet op de camera. Oh, daar gaat hij. Oh, wat spannend. Nou, dat hebben jullie nog nooit gezien. Zelfs Daniel heeft het nog nooit gezien. Bijna, maar ik ben gewoon aan het rennen. Want we gaan de intro opnemen van de potvlog. Dus ik rijd even de auto voor. Want dat gaan we hier doen. Dus ik zou zeggen, hou het in de gaten. Want ik rij nu naar achter toe. Want we gaan natuurlijk onze hele dingen uitstallen. Stoel, tafel.
conditie is zeg maar echt nul. Maar hoe we dit gaan doen, hè? Dat zien jullie natuurlijk zondag. Ja. Dat gaan we nu nog niet laten zien. We zitten hier vandaag gezellig aan tafel. Waar zitten wij? Vliegveld Hilversum. Hoe leuk is dat? Met twee dames. De heren zijn aan het werk en we dachten, weet je wat wij gaan doen? We gaan gewoon eens lekker leuk vliegen. Ja. Maar deze dames vliegen echt. Dit zijn gewoon piloten. Met brevet. Met brevet. Ja. Nou, dat zie je bijna nooit. Jawel. Want, nou ja, wij zien het niet zo vaak. Misschien 10%? Ik denk het, ja. Ja, nou, ik heb ze nog nooit gezien. Dat ik in gewone luchtvaart, dat ik op vakantie ging, heb ik nog nooit een vrouwelijke piloot gehad. Ja, gelukkig, ze zijn er wel. Ja, ja. Want jouw man is ook piloot. Ja. Dat weet ik. Ja, want wij hebben elkaar al ontmoet. Dus we dachten, we gaan vandaag eens even gezellig op visite. Ja. Maar jij vliegt gewoon 3-4 keer per week. Probeer ik, zoveel als ik kan. Daar werk ik voor. Daar werk ik voor. Nou, ja, toch? En, meiden, wat geweldig. Mijn eerste instructrice is een vrouw en die vliegt bij Transavia. Dus er zijn wel vrouwelijke commerciële piloten ook, maar ik ben een privépiloot. Ik vlieg alleen voor mijn plezier. Dus we kunnen jou boeken? Nee. Je mag niet met passagier? Ik mag passagiers, maar ik mag er geen geld voor vragen. Je mag wel bijdragen in de kosten, maar ik mag er geen geld aan verdienen. Ik mag wel bijdragen natuurlijk voor het boeken van het vliegtuig, want die heb jij niet zelf. Ja, nee, ik moet een vliegtuig huren en je mag bijdragen in de kosten, maar niet meer dan de helft. En ik mag er geen geld aan verdienen. Oké, en wat kost dat nou zoiets? Zo'n ligt eraan wat voor vliegtuig. Er zijn voor twee personen? Er zijn vliegtuigen van 125 per uur, tot 250 per uur, tot 200 per uur. Ben ik bang om te vliegen? Ben jij bang? Ik ben zo bang. Het zweet in mijn handen. Ik neem pillen in. Ik neem 4 oxycepan als ik moet vliegen. Echt? Daarom. Zonde. Ik krijg echt zo'n blij smijtje. Ja. Als de wielen los kan van de grond, krijg ik zo'n grijs op. Dus als ik gewoon natuurlijk een vliegtuig huur dan voor €150, dat mag niet. Nee. Je mag maximaal dus de helft betalen. Ik huur het vliegtuig en dan mag je de helft meebetalen. En dat is het. Okay, want ik vlieg voor mijn plezier en niet voor het geld. Ja. Dan moet je weer een ander commercieel brevet hebben en dan mag je er wel. Dan mag geld. Je het wel. Ja, ja, dat, ja. Ik denk dat ik toch je telefoon in me meeneem. En ik denk dat ik dat toch wel een keer wil proberen. Moet ik je van je vliegangst af helpen? Nou, als dat zou kunnen. Als dat zou kunnen, want ik ga echt. Ik word wakker, ik neem een oxycepan. Ik ga naar het vliegveld, ik neem een oxycepan. Als ik op het vliegveld ben, neem ik er nog één. En dan zit ik echt zo. Maar dat is dan voor die grote vliegtuigen. Ja, dat snap ik wel. Heeft iemand je ook uitgelegd hoe het kan dat een vliegtuig vliegt? Nou, snap je het? Dat snap ik. Alleen ik ben bang om dood te gaan. Ja. En ik weet dat als zo'n vliegtuig naar beneden gaat. Maar dat. Nee. Oké. Okay. Ja. Dus je moet een piloot kiezen die niet bang is om dood te gaan. Nee. Ja. Ja, daar durf je dan mee te vliegen, want die piloot wil ook niet dood. Dat weet ik. En om er levend weer uit te komen. Dat klopt wat jij zegt, want ik ben gevlogen met allerlei luchtvaartmaatschappijen. Want ik vlieg wel, hè? Ja. Ik ga wel. En je doet het wel. Ik ben helemaal onder invloed, maar ze doet het wel. En dan is het heel leuk, want wij hadden Richard, en die komt uit Almere, en die is ook piloot. En die werkt bij TUI. En daar zat ik toevallig bij in het vliegveld, dat ik dus naar Turkije ging. Nee, naar Spanje ging, naar Alicante. En toen zei hij van, Elisa, het wordt slecht weer. Hij zegt maar, denk je nou eens in dat je in een speedboot zit en dat je over de golven gaat? Ja, het is echt golven. Toch? Ja. De lucht is niet heel anders dan water. Nee. Lucht heeft ook lagen en bewegingen. En net zoals daar bij die bomen, als daar de wind doorheen waait, die blaadjes en die takjes, die breken die wind. Dus dat maakt het heel turbulent. Dus als je boven die bomen vliegt, dan ga je onder alle kanten. Maar als je weet dat dat normaal is en dat dat hoort en dat het niet gevaarlijk is, dat scheelt al heel veel. 90%. Ja. Als je weet wat er gebeurt of als je weet wat je kan verwachten, dan is het ook lang zo eng. Ja. En die vliegtuigen die zijn gemaakt om te vliegen, die willen het liefste vliegen. Je er zit echt ook beweging in, toch? Ja, maar net flexibel. Net als een hijskraan. Een hijskraan staat toch ook los als je hem vastzet? Ja, die gaat ook heen en weer, want anders zou hij breken, toch? Ja. Zeg ik dat fout? Nee, dat klopt. En dat is bij vleugels en bij alles aan een vliegtuig ook. Het geeft een beetje mee. Maar ik vind het zo stoer dat jullie dat doen. Ja, echt, hoor. Ik vind dat echt geweldig. Kijk, wij vinden het gewoon leuk. Ja, het is gewoon leuk. En er moeten meer vrouwen dit gaan doen. Ja, dus je kan hier ook gewoon. Jullie hebben het hier gehaald. We hebben hier privé genomen en onze privé gehaald.
dit is een, superleuk. Dit is een, en jou, jij hebt jouw man hier ontmoet. Ik heb mijn man hier ontmoet. Ik heb eerst gezweefd. En daar heb ik hem leren kennen. Beide voeten aan de grond. Gewoon naast het terras. Oh, hij rolt naar achter. Kijk hier. En dit is de baan. Ja. Dus je hebt drie banen hier. Dat driehoekje, hè? Ja. Deze, die en die. Ja. En dan kunnen ze dus tegen de wind in opstijgen. En met de wind mee landen. Nee, ook tegen de wind in landen dan. Ja. Dus we hebben net vliegenuitleg gehad. Want ik ben natuurlijk hartstikke bang om te vliegen. Maar ik ga er nu natuurlijk wel wat meer van begrijpen. En ik denk toch dat ik het met een van de dames een keer ga proberen. Gewoon even over je vliegangsten. Ik vind het echt wel vet. Kijk, er komt er weer eentje aan. Nou. Gelukt. Met een wijntje. We hebben het opgenomen. Dat zien jullie natuurlijk zondag. Het wordt zo vet. Te leuk. Ik moet wel even draaien. En we gaan de glazen terugbrengen. Ik hou hem even vast. Demi zit achter stuur. Die heeft natuurlijk niets gedronken. Nee, oh, mijn spaarroodflesje ligt achterin. Ja, en we gaan nu de volgende potvlog intro opnemen. Ja. Dan gaan we ook niet vertellen wat dat wordt. Nee, maar de zon schijnt hey, op. Dame, dus kan het. Je moet wel eventjes mijn haar kleuren hoor. Ja. Want Ja. Wat? Oh. De supermarkten zijn dicht om 6 uur. Ach, nou dat is dan jammer. Nou, dat is dan jammer. Dan kan je niet plassen. Dat is even lekker. Ach wel ja, we gebruiken gewoon een servetje. Geef jij erom. Hebben we die nog dan? Tuurlijk wel. Ga ik regelen. Kijk eens hoe druk het hier is. Vier hier allemaal Koningsdag. Hoor die glazen gaan. Wat een hobbels. Zitten hier allemaal. Staan ze hier? Ja, ik draai even de auto. Dan breng jij de glazen terug. We rijden hier door Maarsen. En het is gewoon op Koningsdag helemaal niets te doen. Alles is stil. En normaal is het hier gewoon een drukte van je welste. We rijden rechtdoor. En dan gaan we ons tweede filmpje voor de potvlog opnemen, Demi. Potvlog intro. Geheime locatie. Gaan we jullie natuurlijk niet vertellen waar we zijn en wat we gaan doen. We gaan hier links. Een of eer in de dag. Dan zo. Als ik geblokt. Ja. We liggen helemaal vol pampus. Leg wel even lekker. Bank. Slapen bijna. Leef vandaag. Dit was Koningsdag. 25.000 stappen heb ik gelopen. 2021. Ja. Is dat genoeg? Anders is anders, maar wel druk. Tenminste op straat. En jij hebt hoeveel stappen gelopen? 25.000. Zo. Oh. Ben je heen geweest? Nou, eigenlijk afgedaagse. Een klein stukje. de Koningsloop. De Koningsspelen heb je gedaan. En dan anders. Ja. De hele dag over straat gelopen. De hele dag. Ik kan mijn armen nog bewegen, mensen. Het gaat allemaal nog goed, vet en vitaal. Allemaal nog goed. Geen lastos. Toppie. Maar we hebben wel zin ons. Oh, en een leuk beetje. We zullen die misschien nog even op Facebook zetten. De tulpen zijn omhoog gekomen naast de Lino. Ja, laten we een foto zien. Hoe leuk is dat? Oh, wacht. We doen de foto hier in beeld. Makkelijker. Jullie hebben hem gezien. Wat vinden jullie ervan? Laat het even weten onderin de reacties. Want dan kunnen we volgend jaar allemaal tulpen gaan planten in Ploppels. Dus we krijgen onze eigen tulpen op. Gaan we kijken hoe de tulpen Tulpenberg. Tulpentop. En ze zijn nu omhoog gekomen. Dus het is precies tulpentijd nu. Tulpentop gaan we maken. Hoe leuk is dat? Precies op tijd. De tulpen zijn op tijd. Dus het is echt tulpenweer. Weer die tulpen. Maar vonden jullie deze vlog nog wel? Ja, mijn arm wordt lam. Nu al. Doe dan even een blauw duimpje. Vergeet niet te abonneren, want het gaat omhoog. We hebben het gezien, we zijn er ontzettend blij mee. En heel erg dankbaar. En natuurlijk, aankomende zondag kijken, want we hebben vandaag heel veel introotjes opgenomen voor de potvlog. Hele vette dingen, hele gave dingen. Ik heb een klein stukje zien, maar hebben we het wel heel gaaf. Ja, toch? Zo. Dus het is anders als anders, hè? Ik drink er een wijntje op. Doe dat. En omdat het kan. Oh, omdat het moet? En omdat het kan. Maar omdat het kan. Zo en, is het.
Je ziet ze een beetje minder, daarna ligt al te slapen. Maar ze zijn druk, ze moeten wat afmaken voordat wij naar Spanje gaan vertrekken. We allemaal. Dus, we moeten allemaal nog heel veel dingen af. Maar niet zoals hun. Ons werk is minder fysiek, toch? Ja. Maar ik ga wel even kijken. Ja, maar ik ga wel even kijken hoeveel stappen ik heb gelopen. Jullie is meer mentaal. Ja, ook. Maar oh ja, je moet ook wel tillen, sjouwen, dingen inpakken, uitpakken. Ja, niet zo goed. Maar we zien jullie gewoon morgen weer. Dat lijkt me een goed idee. Toedel!